De zolderetage is bijna opgeleverd. Daar hangt nu nog een stukje plastic voor de nieuwe televisie. Ik haal het er even af. Het is een smart TV van het merk Samsung. Een beetje reclame maken. We zien hier een ruimte rondom de televisie. Om te zorgen dat de televisie kan ventileren, dat die warmte kwijt kan. Bovendien ziet het er natuurlijk wel mooi uit. We hebben hier een wand gemaakt van gipsplaat. Het is een voorzitwand, we hebben de tv in laten zakken. De wand hebben we vervolgens geïsoleerd met dit als eindresultaat. Hangt nog één draadje, je moet eigenlijk tegen de boven duwen, maar als dat draadje netjes is weggewerkt, zie je nergens geen bedrading. En dan heb je gewoon een prachtige televisie, waarbij zelfs de televisie is gekozen op zijn kleuren, wit, wat weer aansluit bij de muur. Een alternatief zou kunnen zijn, er is zelfs nog een mooi kunstwerk voor te hangen, wat je eraf haalt als je televisie gaat kijken, waardoor je de televisie niet ziet. Persoonlijk vind ik dat je deze tv mag zien. Het is een mooie televisie en ik zou best wel zo'n slaapkamer willen hebben. Een project van Knoop Conceptbuilders, www.aannemerimamsterdam.nl www.aannemerimamsterdam.nl. Dank u wel.